Je hebt er vast wel eens van gehoord. Motorkamperen. Wat is daar nou precies? Is mijn motor daar geschikt voor? Waar moet ik allemaal aan denken? Wat heb ik allemaal nodig? In deze video neem ik je in vogelvlucht mee in de basis van het motorkamperen. Het woord zegt het al, motorkamperen. Het bestaat uit twee woorden, namelijk motor en kamperen. Jij als motorrijder weet als geen ander hoeveel soorten motoren dat er zijn. Welke nou het meest geschikt is om mee te gaan kamperen, daar ga ik het nou niet over hebben. Want in principe is elke motor geschikt daarvoor. Heb jij een racemotor, dan ga jij heus niet de bossen in. En heb jij een eencilinder crossmotortje, laat jij het ook wel uit je hoofd om een urenlange trip over de snelweg te maken. Kortom, elke motor is geschikt ervoor, maar je moet misschien je vakantie erop aanpassen. Goed, dan nu het kamperen gedeelte. Dat varieert echt van kramperen, waarbij het echt gewoon afzien is, tot glamping. Bij glamping heb je gewoon een wc, een douche, een volledige keuken in je tent. Nou, ga je kamperen met een motor, dan kun je niet zo heel veel eisen stellen, maar er is vaak meer mogelijk dan je denkt. Bij het kamperen heb je natuurlijk gewoon bepaalde dingen echt nodig. Daarnaast heb je nog dingen die je zelf toe kan voegen om het jezelf een comfortabeler, wat aangenamer te maken. Maar je hebt een basis die altijd ongeveer gelijk zal zijn. En we gaan even door die basis heen lopen. Als allereerste heb je natuurlijk iets nodig om in te slapen. Een tent dus. Daarnaast heb je iets nodig om op te liggen of op te slapen. Een slaapmatje of luchtbed. En verder is het heel erg prettig om jezelf een beetje warm te houden in de nacht. Daarvoor kan een slaapzak dienst doen. Dit is dus de basis. Je ligt droog, je ligt zacht en je kan jezelf warm houden. Hoef je maar één nacht te overbruggen, dan is het ook wel voldoende. Ga je echt meerdere dagen, weken, misschien zelfs maanden op pad, dan zul je uitrusting iets moeten uitbreiden natuurlijk. Ik heb nu 5 dingen in willekeurige volgorde waarmee jij jouw basisuitrusting kan uitbreiden. Jouw basis kan totaal anders zijn dan de mijne. Als je wat vaker gaat kamperen, zul je steeds beter weten wat je nodig hebt, wat je fijn vindt, wat je comfortabel vindt en wat je gerust thuis kan laten. Nummer 1. Bij het kamperen vind ik eigenlijk mijn nachtrust het belangrijkste van allemaal. Ik kies er dan voor om een kussentje mee te nemen. Opgevouwen zo groot als een bierblikje. En opgeblazen groot genoeg om mijn hoofd voldoende ondersteuning te bieden. Nummer 2. Zeker als je wat langer weggaat en het lekker of op zijn minst droog weer is, duik je 's avonds niet meteen je tentje in. Ik neem daarom altijd mijn stoeltje mee. Nummer 3. Thuis heb je een volledige keuken, koelkast, potten en pannen en alles tot je beschikking. Maar onderweg zul je het waarschijnlijk maar met 1 pan moeten doen. Nummer 4. Maar ook voor je persoonlijke verzorging zul je het een en ander mee moeten nemen. Ik neem onderweg echt alleen maar het hoogste nodige mee. Daarnaast kies ik ervoor om me niet te scheren of mijn haren niet te doen. Dat heeft toch geen zin met die helm op mijn hoofd. Nummer 5. Zeker als je alleen reist kun je in de avonduren nog wel eens last hebben van verveling. Maar het is natuurlijk ook gewoon lekker om af en toe wat te lezen voor ontspanning. En weer wat inspiratie op te doen voor je volgende reis. Nou, we hebben nou dus het onderdeel motor en het onderdeel kamperen gehad. Dan gaan we nou dus samenvoegen weer tot motorkamperen. De uitdaging is namelijk, hoe neem je alles mee? Grofweg heb je 2 keuzes, tassen of koffers. Beetje afhankelijk van het type motor wat je hebt en waar je eigen voorkeur naar uitgaat. Voor vrijwel elke motor zijn wel koffers beschikbaar. Ofwel van de fabrikant zelf, waarbij het design van je motor doorloopt in je koffers, ofwel van een bedrijf wat koffers en kofferrekken ontwikkelt.
dan heb je vaak dezelfde soort koffers of verschillende kofferrekken voor verschillende motoren. Maar je kan ook kiezen voor verschillende soorten tassen. Het voordeel daarvan is dat ze vaak universeel zijn en je kunt ze dan bevestigen aan bestaande onderdelen van je motor. Bijvoorbeeld aan een kofferrek, aan je valbeugels, over je zadel heen leggen en vastklikken, enzovoort. Zelf heb ik gekozen voor een combinatie van beide. Dus aan de voorzijde tassen en aan de achterzijde koffers. Heb ik wat meer ruimte nodig, dan kies ik voor een uitbreiding van een roltas op mijn zadel. Of als ik het gewicht wat meer naar voren wil hebben, kies ik voor een tanktas. Nou, je ziet het, motorkamperen. Het is relatief eenvoudig, maar vooral aan te passen aan je eigen wensen. Zo slaapt de een niet in een tent, maar kies voor een hangmat met een tarp erboven. Kies de ander voor een minimale pakmaat. En de derde vindt vooral het gewicht heel erg belangrijk. Verder is het dus ook heel afhankelijk van wanneer het je gaat. In welk seizoen bijvoorbeeld. Ga je in de winter, zul je meer dikke kleding moeten meenemen. En waar ga je naartoe en voor hoe lang? Er zit nogal een verschil tussen bijvoorbeeld Noorwegen en Portugal. Of maak je nou echt een reis van hier tot Tokio? In de beschrijving onder de video vind je nog wat informatie en linkjes van producten die je gezien hebt in deze video. Is iets niet helemaal duidelijk, laat het dan weten in de reacties en ik zal snel reageren. Ik heb ook nog een review gemaakt van de Quickhiker Ultralight. Die vind je in deze video. Vond je het nou leuk? Laat dan een reactie achter of een duimpje en abonneer op mijn kanaal.